een tafereel dat we hier nog nooit eerder horen had, zit ik er maar even bij. Want op dit stuit is Dwaan de Elbrich Skoorstra mij een tattoo te zetten bij een dame, daar begin ik maar even mee. Hoe is het? Sarah. En waarom lijst u hier op een tafel? Ja, staand getatoeëerd worden is zo lastig. Ja, ben ik met je eens, ja. Elbrich, hoi, leuk is de best. Dankjewel. Wat een beetje. Ja, het was zeker wel. Ja, wel een aardige eindding. Dus, Er bent eigenlijk een beetje een oorlinding van straks een optreden van Baldus Droomar. Maar doe maar eens wat jij te beginnen. Want ja, vertel het zelf maar even. Waarom, want het wie een soort mensen kon zich opjagen voor deze tatoeage? ja, klopt. Het was een promotiestunt voor Baldus Droomar hun nieuwe album. Morgen is de releasefest ervan. Ja. En nou ja, mensen konden dus toch een Facebook-actie konden ze een tatoeage winnen door mij. Ja. En zij is de gelukkige winnaar. Dus, en het wordt live set nu. Ja, fantastisch. Meestal, als je nou de radio voor haar, nou, ik kan het even omschrijven. Ze is al wat dwaande bij een sketch. Wat wordt het precies? Het wordt een rendierholle. Okay. Mocht ze dat zelf kiezen? Nee, het ontwerp wie al bekend. Dus degene die hem hebben, die weet wat hij te wachten stiert. Dus, Wat een beetje? ja, zeker. Ja, normaal gesproken zit u natuurlijk in een ruimte met net zoveel herrie als je hoort. Maar is het wat te doen qua concentratie? Ik kan me heel goed concentreren, hè? Ja, ik ben wel wat gewend. Ja. Ik steek vaak op markten en saboeten, dus dan zitten er ook altijd 80 meters komen heen. Dus ik kan wel wat haaien, hè? Oh, leuk man. Doe haast een hele speciale techniek, maar daar gaan we straks nog over praten. Tatoeage hier live in de studio in Noorderwien dus. En dat had alles te kijken met Baldus Droomar. Maar ik ga eerst even naar Elbrich, want die wie van een beetje hier rond tatoeëren. Wie? Best wel naar de kleer, hoor. Ik ben nog net klaar, maar ze is even een plaspauze, want dat moet ik gebeuren. Ja, dat je erbij is. Zeker bij Grutte Tattoos, hè? Ja, zeker. Maar je orenwerk, dan maak je af en toe pauze. Hè? Ja. Wat is de techniek die je doet? Ja, het Engelse woord ervoor is handpoke. Dus ja, dat is een van de oudste technieken die er is om te tatoeëren. Ja. Daarmee ik voor het pijnlijkste of valt het daar? Nee, juist net. Nee, juist net. Het is, het is zo zitten, hè? Als het shorst van... Nou ja, het gaat er vrij rustig. Dus vandaar dat het wel goed te behappen is. Hoe lang doet dit al? Trein heel hier nou zo ongeveer, ja. En eerst mijn machine, gewone machine is begonnen of niet? Nee, ik ben mijn handpoke begonnen. Ja. Hoe kwam ze erbij? Nou, ik wil eerst inderdaad wel machine tattoo-artiest worden. Maar ja, ik ben wel geïnteresseerd in het vikinggebeuren en zo. Dus ik ben eens op een vikingmerken in Duitsland in aanraking gekomen met handpoken. Dus toen dacht ik, nou, dit is het. En sindsdien ben ik alleen nog maar bezig geweest, elke dag met oefenen en ja, zat waande. Ja, leuk man. Ja, want het is natuurlijk een hele orde techniek als het maar een elektrische machine ondergang bent. Zeker, zeker. Ja. Wat is het ding van Mak eigenlijk? Mijn handpoke tool, ik kan hem er wel even bij pakken. Ja, dit even voor de mensen die het beeld beha. En hoort van de radio, dan kan ik het mooi omschrijven. Want ik zeg, ja, je vertelt zelf maar even, wat is dit eigenlijk? Nou, dit is dus een hoornvet maken van bonken, van edelhert. En ik had er zo'n systeem in maken dat ik dus wel een steriele tatoeage nullen in zetten kan. Okay. Ja, en hiermee zet ik de tatoeages. Maar is het zelf maken dus? Het bonken ga ik toch een professional meidje lid. Het is wat prachtig uit trouwens. Dank je, ja. Een soort, wat binnen het gothic tekens die erin zitten? Nee, ja, er zitten tekens van Odin en ja, Noorse mythologie is erin verwerken. Ja, tuurlijk. Net helemaal verbazingwekkend als bij Baldus Droomar uitkomst natuurlijk. Hè? Super mooi, toch? Nee, ja, dat is net... Het is maar even spielen, wist ik niet? Ja, vind ik. Ik ga weer even naar Elbrich, die is nog altijd druk is maar de tattoo. Ik ga even naar de dame die de cliënt en patiënt. Kijk het haast wel zitten. Gaat het een beetje? Ja, gaat prima hoor. Ja, ja prima. Die wordt vandaag niet meer helemaal klaar, denk ik, hè? Volgens mij wel hoor. Ja, Elbrich komt hij helemaal... Ja, Jelle Hoerke nog. Dan is hij wel aan. Handvraag, want dus is zelf prachtige tatoeages, zag ik al even zien. Op dezelfde techniek ombrengen. Die op mijn jerms worden, als op mijn eigen, dat is wel mijn machine. Ja. Maar dit is een zeker, ja. Is het een eigen tattoo studio? Hoe zit het eigenlijk? Ja, zeker. Ik ga een tattoo shop in het centrum van Ljouwert, in La Venetia. Okay. Nieuwe buren, dus... En dat is vaak te vinden, dan... Ja, ze hebben vakantie, ga ik er wel wat gebruik van maken. Ja, kan ik me voorstellen. Goed joh. We praten straks nog even verder, maar hij is het shit mooi op. Hè? Het is, het is een soort kop van een... nou, vertel zelf maar even. Ja, hier is juist het voorbeeld wel. Een hertenkop. Echt een hertenkop. Ja, ja. Straks meer, hier vanuit de studio. Tatoeages. We hebben nog het koor. Kommer en Kwel natuurlijk, die zullen nog optreden. Omroep Friesland, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Ik ga nog even naar Elbrich. Daar met Elbrich zit met haar cliënt. Hartstikke helemaal kleer. Hoe zit het? Ja, geweldig. Ja? Ja, ik ben helemaal verliefd. Ja, het ziet er ook prachtig uit, moet ik zeggen. Ja, ik ben echt heel blij. Ja. Hoe lang moet dat toch bijkomen?
Zo'n 3 weken, denk Oké. ik. Dan is het helemaal bedoeld. Dan is het echt qua kleur helemaal... Ja, dan is het helemaal perfect, ja. Zo een beetje tevreden hoor, want dit waren toch bijzondere omstandigheden voor een beetje. Ja, klopt. Nee, ik ben super tevreden. Ik ben echt heel blij met het resultaat. Ik mag nog wel even zeggen, dat ontwerp is maken door Angela Dekens. Oké. En ik heb hem tatoeëerd. Dus ik wil haar daar nog wel even voor bedanken. Nou, bij deze, prachtig. Kom nog eens weg, succes. Best mogelijk bij het feestje van Balders Droma. Zeker, daar ben ik ook weer aan het prikken. Oh, de beste keer weer een prik. Ja, dat is mij wel uitzien. Iduna. Ja. Goed, dit weer het Noorderwind live met tatoeages, met koor, met Balders Drama en een heel soort oren. Fantastische muzikant. Dank u wel, goed weekend. Hoi.